Sheen hole. Oké, kijk hier, ik heb best wel. Ik kreeg dus ook met een doen, dat het best wel goed. Ik kreeg dus eigenlijk dat mijn islam is zo schoon. Is er ook een rok, dus bij akkermans gekocht. Wee! Een rok is de mooiste, dus bij akkermans gekocht is het 2 tot 3. En het was maar niet 150 rand, ja. Dus dat oorlijkjes. En volgende, als schoenen. Ik bij Shein. Is die schoenen. Toch te cute. Silver. Dat is te nice. Dat is te nice. En dan heb ik banden gekocht. Banden. Die bandje. Die bandje. En die ene keer. Ik ga die band opzetten, want het ligt heel plain. En dan heb ik het naar die zakje gehaald. Dan heb ik een boeroordannetje gekocht. Ja, zo vibe. Als het nog koud is, oké, ik ga nog weer jullie mijn rok is. Zo lijkt mijn rok. Zo lijkt het. Zo vibe. Dan had het de slit die achter en de zipje. Was de nice, is baie gemakkelijk en is op my stoot. Drumroll. Kom maar. Tada! Toch te nice, toch te cute. En die bandjes komen nou om die been. Dat is niet te hoog, het is net recht, baie gemakkelijk. Zo, dat krijg je aan. Nou. Dat is size 3, ja. Ik draag size 3. Het cute. Alam. Dan gaan we zo voor kruis om. En dan heb ik voor mij earringjes gekocht. Zulke kleine earringjes, maar ik weet nou niet wat het is. En dan heb ik blommetjes gekocht. Voor op je tafel. Zulke waars. Zulke waars. Ik kleine blommetjes voor zo op je tafel. Gooi. Ik ga les nou. Het ligt met zilver. Dat is mooi. Dat is baie mooi. Ik love het. Ja, Jelle, dit is basis dit. Dat is nou mijn eerste Shein haul wat ik gedoen heb, Jelle. Ik weet al Shein voor mij goed gekocht, maar dit is nou mijn eerste Shein haul wat ik dus nou voor Jelle doen. En ik wil baie van mijn goedjes wat ik gekocht heb. Dit is een mooi koopje. Dus doe niet fijn en altijd zijn. Ja. Dank jullie dat jullie gekeken hebben.